Kan er wat uitkomen, man? Ja, maar hier is door. Ah, boeken. Boeken zijn wel tanken, let me naar binnen. Oh, meneer van onderen. Hallo. Hallo, ik ben er uit. Zie dus al even naar een haltje daar. Zo jongens, lekker koesen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Goedemorgen. Van de middag komt Jara, die heb ik uit Squallerwij en hij zit komt te bordje, dus werd een hak vol daar. Ik zal eerst de hintjes even loslaten. Zie dat die eruit willen zonder dat de knieën nu naaien. Want die knieën moet er eigenlijk net uit. Doe maar jongens, je maait eruit. Doe maar. Doe maar, waarom druk ik uit? Nee, je hoort net. Het draait ook wel een beetje, hè? Hoe gaat het echt? Voor de knieën net, nou net. De knieën maaien van mij het wel naar boeten, maar ik was nou nog net boeten. Een beetje, dan was ze wierd en nou zie ik dat nog net. Bomme Jan komt Juwet om hier wat een afscherming te maken voor de Black & Tans. En even een beetje hier wat aanpassen. Het is nou een beetje een rommeltje bij elkaar, hoor. Dat willen we niet. Dus die slaan hier even onder het timmer in en even ontverrooien. Dat alles weer een beetje netjes en lekker warm voor de beestjes. Nou, de liedskesmeid zit nog goed. Goedemorgen, toppertjes. Hallo. Een heel aardigheid, hè, dat jongen goed. Mijn mem gaat ook goed. En mijn boervrouw ook. Ja, lekker eten. Knietjes had ik inmiddels boeten kregen. Ja. Of knietjes net. De knietjes binnen en de hintjes boeten. Maar eten krijgen ze toch wel boeten dus, hè? Lekker eten, jongens. Als je de man had al oerles. Hoe het maat. Dit zijn wel twee hele vreemde knieën. Dit zijn wel twee hele nieuwe knieën die hier in het hok zitten. Hoi. Was een beetje oppassen, dat was een hele rare vis. Hele rare vis. Ja. Kan er wat uitkomen, man? Ja, maar hier is door. Oh jongen, ik denk dat normaal communiceren. Hoe blijf je inhouden? Wat ben je? Die zijn van let het lookje gewoon dicht naar de boven hier. Kijk, maar die knieën kunnen ook klimmen, hè, die Black & Tans. Nee, die klimmen hier dus. Nee? Tegen haar dan. Nee, valt daar, hè? Ja? Ja, die klimmen hier dus. Oké, nou ja, dat is op zich. Dit Ja. keer hebben we eruit. In de hinboot doorkomen, het touwtje maakt weer los. Ja. In de hinboot doorkomen. Best. En dan gebeurt er met de knieën niks. Je kunt dan bij komen. En die kunnen bos heen springen, die Die vlogen hier samen in. Oké. Ik kan verlenen, hè? Ja. Nou, wist je het ook wel. Maak je er even een denkje voor. Ja, het ligt een plankje ervoor, ja. Ja, Ja, nog eens aan de binnenkant, kijk, dan komen die knieën direct als je daar uit. ja, maar knieën komen het eigenlijk dus, hè? Nee. Nou, van mij komt het heel nog clear. Mam had het doel, hoor. Boer Jan is altijd timmerman geweest, dus die had het hele hakje hier ook voor de besten gebouwd. Nou, dat is toch prachtig mooi. Van al die oude materialen had hij dat maken. En nu zullen we dus even nog wat dingen aanpassen voor het vee. Want ja, we hebben wat uitbreiding natuurlijk. Dus even met jou even zien. Want ik geloof dat er hier voor het beginnen zal. Dus dan laat ik je het resultaat wel even zien. Ja. Dit had je dus al je zo wat op de soort van prairie waaien. In principe heb ik meestal de Rijnlezen wel hoor, maar je hoort even net. En dat viert ik wel eens vaker en dan denk ik daarna van, oh ja, vieze schoon. Dus ja, schoonpoetsen zitten, wat hij dus dijstige ritueel. Zaken die, nou die moet dan gewoon lezen dan, maar ja, dat god wel eens dan had het de schoon doen. Nou ja, dat mag je met me poetsen. Oh, boeken. Boeken zijn wel tanken, let me naar binnen. Zit hier in de Rijn? Ah, vooruit. Ik ben de minste. Kom maar, jongen. Kom op, op. Jongen. Mevrouw presteert dat ik elke keer weg. Als mij. Nou, de bandjes zal ik ophellen. Jara en Zaken. Oh, hier laatst uit. Hi. En Ildo. En we krijgen echt nog een boater, die komt er ook al aan. Ja, de bennenbende krijgen we. Dat komt er al aan. Ah,
je ziet ze, jongen. Wie wint lekker sneller? Wie riet hij zit zo voorbij, hè? Ja. Ik weet het jij meer voorbij. Doe wist eerst sneller, ja. Ja, pot je door. Je kan snel fietsen, man. Oh, die kruk, wacht je. Zit nee, je kruk in. Daar is maar in de honger. Yes. Net zoals omdat ik kruk heb. Ja, daarom. Ik heb wel een wedden in de hoes komen, hé. Dan zal ik het naar je school het shit zaken. Kun je dit Ja. Oh, luchtjes. Kijk hier, een mooie hond en hier. Moet op een haak drukken zaken. Nee. Ja. Aan de binnenkant. Nee, dat maakt met de hakken. Ah, nou. Hoor ik het beter. Ze gaan weer een bunker maken. Wat cool. En Hilda shit hoe het alles gaat. Dat is het wel mooi, Hilda. Weet je wel een mooie bunker? Nee. Maar dan wat kerstjes erbij, hè? Ja, hele volle. Heel volle. Nou, mooi. Zal ik kerstjes van je pakken? Ja, aan. Hij houdt met de pan. Ach, wat mooi. Van jullie? Ja. Wat een lieve broer. Even zien hoe het ook doet. Oh, voorzichtig. Ja. Hilda, alsjeblieft. Oh, wat lief, zaken. Oh. Goeie broer. Goeie broer. Ja, goed kut. Goed kut. Pidim, pidim, pim, pidim, pim. Wat was het? Oh, beer van onderen. Oh, skok. Skakje. Ja. Ja, deze hebben we echt nodig. Ja, aan. Slak. Nee, slak. Wat is dit? Een? Slang. Hallo. Ik ben meneer Slang. Hoe is het met u? Hap. Hap. Een aap en een slang. Hassen? Ja. Oké. Nou, dan maak ik even drinken en een koekje van kleur, ja? Ja. Oké, Otsa. Rijden zaken? Ja. Oké. Iedereen wordt rijden. Iedereen wil rijden. Komt dat mooi uit. Doen we dat. Narcissen? Hangt er ook gewoon op school. Hoe narcissen? Ja, die Jeffy Borges maakt. Die consultaties. Oh, ga je hem die ergens insharen dan? Ja, ik weet het niet. Ik weet een dat. Oh, en dan ga je hem shirtjes in dingen. Ja. Wat leuk. Dus je moet op blokken gewoon op school. Van de meid hier. Ja. Tjoch. Tjoch. Ja jongens, drinken. Koekjes. Hij zit daar, snoepen. Maar hier in je poetsje zit je. Ja? Maar hier in je poetsje zit je, jongens. En hier is je hem drinken. Oh. Eentje, pak je mij. Eén is net klaar. Ik ken het kiezen. Dat ben ik zelf, dus dat is net zo moeilijk lijkt me. Ik wil echt geen. Zo, pak je erbij. Ik wil echt Santos. Dit. Hé, inderdaad. Bist du een boekje aan het lezen, hé? Bist du een boekje aan het lezen? Wat een mooie. Wauw. Die is mooi. Hé. Tja. Is die lekker? Ah, goed zo. Ja, daar hast je meid. Oeh, bijna. Ja. Daar had ze hem. Daar had ze hem. Oh, wat goed van die man. Die is een knuffel pakt. Ik zeg, Sjan, bij de jeugd. Ik geloof dat ze een soort disco-kamer maken, hè? Check dit. Dat je wel wat juster, maar... Je hebt disco. Disco. Hey. Hallo. Oh, ik shame het in, joh. Fiesta. 1, 3, 2. Oh nee. Ik word je bij. Ah. Ze vallen weer aan. Ze vallen weer aan. Zullen we eens even zien bij de jonkies, Geert? Ja? Ze zitten hier onderin. Doe ik het dwark even iepen. Maar we heel voorzichtig aan, want ze zijn nog heel iets.
Zo, nou is nog eens even met die knibbel op het dwarsje zetten. Dan krijg je een keutel van de knibbel. Dan is er geen harde klein, denk ik. Zo, daar staat een knibbeltje op. En die mem doet niks leer weer. Die is hartstikke leer. Die vindt het wel helemaal mooi. Ja, die vindt het leuk. Gezellig, denkt hij. Maar ik kan er niet in. Oh ja, ik kan er wel in. Wacht. Wacht. Ik kan nooit in. Handig zo'n Hartje. hartje. Deze, je zit niks in voordat we aan de naam zaten. Dan gaat de aai aan de knibbel. Ja, want ik ben niks, hè? Nee. En als we ze nou elke dag even in de hand doen, dan zijn ze heel tam. Ja, Kroeperig en ik ga tam. er weer in halen. Oh ja, oh, een hele tamme tonnen. Oh, die gaat nog maar zijn simpel op mooi zitten. En ze zijn een aardig wild, hè? Aardig druk. Ja, Met 2 handjes. Waarom kan ik hem dan niet beter houden? Ja, doe mij staan ik in beet, hoor. Zie je maar een jaren. 2 handen, 2 handen. Wat? En dan voorzichtig in het bakje. Ze brengen Het enige wat ze doen is een beetje, misschien maar de nageltjes. Ze biedt er net. Ja, dat ga ik hieruit uit. Gewoon 2 handen, 2 handen. Ja, goed zo. Zo heet mijn hemwaardje. Dit is een beetje dezelfde kleur, ja? Ja. Ja. Maar zie, dit is meer zwart en dit is meer. Ja, maar ik zie het verschil net heel goed. Ik wil. Pak ze in jullie bruin. Ja, wacht. Ik pak ze er al heel uit, maar ze beginnen in elkaar. Oh, ja, maar jongens. In een kluit. Ja, joh. En dan de mem Ja, de mem beschermt ze een beetje, hè? Ja, maar we was alleen maar in een bakje gaan. Ja, maar dat weet die mem net. Die mem denkt van, hé, hey, hallo, ik ben Mient. Nou, hij wiebelt mooi. Ja. Shit, deze is echt samen. Is dat een lachen? Nee, dat is ook nog een ja. Pak ze door. Die had 2 handjes, 2 handjes. Ja, goed zo. Die word ik beter. Nou, nog even een lachen. Hij zit. Of weet het een lachen? Dit is wel wat iets lachter dan Wel dit. iets zachter, ja. Pak ze een oorhaas. Ja, dat Wat strijpen voor jou? Die is de lichte. Ja, dat is een De lachen. lichte. Dat is een lachen, ja. Die echt. Kijk, leuk. Leuk, hè? Ze zijn wel aardig grut, hè? Ze Ja. zit hier een kwimpel omheen. Die zit even het bakje te checken. Hoe werkt dit alweer? Ja. Hallo. Hallo, ik ben een guide. Ik denk ze. Wat gebeurt? Stapel. Yes. Nou, hoe vind je hem dit, jongens? Leuk. Hoe mooi En is dit dan? Ik wil die jachten beter houden. Chick, ze kroepen lekker bil, want dan is het lekker warm. Ja. Zie, Ja. wat is een baby? En dat is die nog gewoon jessa. Ja, Zie? ja, goed zo. Zet ze er maar in, jongens. Chick, ga ze weer naar hun halsje toe. Nou, ja, de laatste. En waarom moeten ze dat dan? Nou, even door de hand. Dan weer ze staan. Maar ik kan zien, jongens. Ja. Chick, ga ze al even naar hun halsje toe. Zo, jongens. Lekker koesen. Gewoon door een keer. Ah, Chick, roepen ze al even in. Ja. Dat werkt het. Wat gaat Jan maken? Nou, maar we eigenlijk even in het kampje. Zullen we in het kampje? Ja, maar dat. Ja. Maar we moeten direct, denk ik. Je mag net lezen, hoor. Je lijkt het meteen al gelijk. Ja, daarom. Een beetje terug het droege gas. Hier. Dat onderste loekje, die is nou dicht. Ja. En dan kunnen de piekjes bij het bovenste loekje naar binnen. En dan kunnen de knietjes daar mooi wijzen. Zie je dat? Ja. En Bom en Jan had even wat nou ja, van het plexiglas. Dat je in de wien en dat je in de Rijn. Ja. Zit ze een beetje beschut. En de knietjes had daar een binnenhakje gekregen. Zie, voor elke hier. Ja. Maar iets dwarken erin. Kun ze binnenkomen. Zijn ze wel netjes, toch? Maar we alleen nog even zien dat de hintjes Joen het wil snappen. Want deze hintjes zijn net zo slim. Dus ik hoop dat die hintjes hier zo mooi inkroepen. Zeg eens even, dan gaan we hier ook aaien in Jarling. Ik loop hem een beetje weg. Ik kan het de werken. Zit er ook weer aaien in of valt het daar? Geen Oh, gelukkig. Nou, ik ben net ze dan nou, Del. Hij ziet ze daar. vorige keer. Daar. Ziet je 30 aaien in. Wie dacht dat ze geen aaien wil lijnen, maar toen lijnen er een keer 30 in het knienenhakje. Tante Della in Ekkoen. Is het zo? Waar? Daar ergens zegt ik gewoon. Je hebt jacht niet te doen. Oké, nou ik denk ergens in het bosje, want ze zijn al heel tijd in het bosje, de hint. Ja, daar. Dus ze zijn shit. Daar. Oeh, ik denk dat hij zit zo. Hoppa! Maar hier is John het zijn lijn te briertje, nou ja? Ja, ja. Toen ik het aankwam, die het stingen. Zo best kennen, hè? Zie je, daar lijkt echt een shirt. Zeg eens even. Ja, je hem Daar halen. zit een koeltje in. Ja, nou ja. Misschien
Zullen we los dat paardje weer op? Dan gaan we weer zie je weer zaak op. Die is ergens bij het theatergebouw, dacht ik. Dit is eigenlijk nou het piekenpaard. Het piekenpaardje. Ja, eigenlijk rennen de hintjes hier altijd. Dan maken we nou echt takken, hè? Tak, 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 tak. Doe best de wannen. Doe best de wannen. Oh, nou, kijk een kukkeleku. Nou jongens, wil je hem nou helemaal niks meer missen van deze mooie shitslag? Dat is zo ik zei, abonneer je en... Doe komen! Doe komen! Doei! Wat ben je van 2 jaar in huis zitten? Even het oude kaninenhok, waar het jaren in zitten had. Nee, deze jaren, maar die jaren. Die halen we even voort, want die is een beetje oneind. Dat is niet te ja. Dat is niet mooi. Nou, verkeerd het maar.